Ik had helaas een slechte mededeling voor u. De huur is namelijk een paar maanden niet betaald. Dus het komt erop neer dat het zo doorgaat dat we straks het huis moeten verlaten. Sjaapje, wat zeg je me nou? Ja. Het verlaten? De gemeente... Nee, dat is niet waar. Helaas. Je kunt toch wel wat regelen? Wat zei je? Je kunt toch wel wat regelen? Je regelt altijd alles voor ons. Want het gebeurt wat vaak. Nou. Dus ik denk dat jullie zelf even iets moeten regelen. Ja. Dat was goed, jongen. Wat voor succes! Nee. Hoi. Hoi. Nou. Wat moeten we nu doen? Bedenken we. Komt wel goed. Maar we hebben een gigantisch goed plan. Ja? Ja. Kom maar goed. Nou. Zullen we vandaag gaan vissen? Ja. Ga je vanavond nog een beetje eten? Ze heeft die mooie haren. Ja. En dit was ik allemaal wat ik vond. Maar buurman, wat is er nu? Hallo? Hé, Sjaki. Goedemiddag, familie Vlodder. Sjaki, jouw rukker. Alles goed? Ja. Ik had gehoord dat de problemen opgelost waren met het geld. Ja.
Mag ik ook vragen hoe? Gewoon eens, Sjakie. Gewoon aardige buurman. Prima. Nou, Ja, is prima. nou. Kijk, Sjaki, allemaal geld. Nou, dan denk ik dat alles is opgelost en kunnen jullie hier mooi blijven wonen. Ja. Nou, Wat zijn het